Het contrast is grut. Als er Joet werd druk bouwd wordt op het plak dat het nieuwe Cambuurstadion komen mat, wrakselt de gemeente Ljouwert met de tegencomplexe juridische situatie. De ontwikkeling van het nieuwe Cambuurstadion zit in zwierwaar nood de ontwikkelder Wiekervesten hem weeromlutsen had. De business case, waarin alle afspraken staan en waar wordt beteld, zou net rond te krijgen wezen. De gemeente Ljouwert is noodwaande mijn claim om de skeer te verhellen op de ontwikkelder. Wij zijn gewoon wel aan het werk geweest. We hebben kosten maken. We hebben de groenbouwerij gemaakt voor een groot part. We hebben inframaatregels een naam. En een greenwall plaatst, ambtelijke uren maken, van dat soort zaken. En als je de eco opzet, dan markeert je echt een juridische positie. En dat je het dan biedt, dat is, wij skeer die we hebben, die willen we veel kennen. Op zijn beurt wil Wiekervesten weg kosten verhellen op de gemeente. Als zij hem ook onsprakelijk stellen, had dat dan invloed op de bouw van het Cambuurstadion? Ja, zij zullen u net aansprakelijk stellen voor de kosten die zij als ontwikkelaar maken hebben. Dat zijn ontwikkelrisico's. En zij zeggen, maar die zijn wel wat wurg. Dus als een orenpartij komt om die ontwikkeling los te trekken, dan kun je dat doornemen. Het alleen nog op gemeentelijk niveau, maar ook op de provinciale bureaus dreunt de klap nog niet. Ik maak me niet zo wel zorgen over. En dat ik het uiteraard ook jammer vind, ook dat hoe het nu loopt. En ik hoop gewoon dat de partijen die hiermee aan nek zijn, zo creatief zijn en ook zich uit kunnen rekken om al het mogelijke te doen. Dus ik hoop gewoon dat ze met een heel goed plan kunnen komen om een en ander gewoon wel door te laten gaan. De provincie Friesland houdt het geld in de boezem. Dat eens bedoeld weer voor de bouw van het nieuwe Cambuurstadion. Het geld is net bedoeld voor het stadion zelfs, maar voor de gebiedsontwikkeling om het stadion heen. Dat betekent net dat het geld er net meer komt, maar deputaire Affine Fokkens houdt het voor eerst in de beurs. We hopen uiteraard straks dat we het geld kunnen overmaken, maar dat betekent dat het alsnog doorgaat en dat die hoek van Leeuwarden een nieuwe impuls krijgt. En dat gun ik Leeuwarden, en dat gun ik Cambuur en dat gun ik Friesland. Intussen bloot de wethouder ziek in de mogelijkheid om met andere partijen afspraken te maken, zodat de business case dochs weer rondkomt. We hebben deze week de parteren steen, Joetek, maar de bekende parteren, de beide bouwers van Wijnen en BGD, maar ook de ROC en ook Cambuur. Dus met de WTC uiteraard, dus met alle belangrijke partijen die zijn hard together. Wij willen zien of we een trosstad voor elkaar krijgen.